Hoe houden we meer jongeren na hun studie in Zeeland? Er zijn genoeg mogelijkheden om naast de dingen die wellicht lastig te realiseren, maar daar tegenover staan vele andere mooie dingen. En verder in deze Zeeland nu. Eerste boosterprikken gezet in Zeeland. En toch een intocht, al is hij aangepast. Goedenavond. Dat veel jongeren na afloop van hun middelbare school of hun studie Zeeland verlaten, dat is bekend. Maar waarom ze dat doen, dat is niet altijd duidelijk. En daarom onderzoeken onderwijsinstellingen HZ en Scalda waarom jongeren nu wel of niet in Zeeland blijven. Hoe ziet jouw nabije toekomst eruit? In Zeeland of buiten Zeeland? Ik denk wel buiten Zeeland. Ik denk dat, ik vind carrièremogelijkheden heel belangrijk en internationaal gaan ook. En dan zou je toch misschien de grotere steden op moeten zoeken of zelfs een ander land. Ik vind dat er binnen Zeeland genoeg mogelijkheden zijn om mijzelf te ontwikkelen als mens. En ik hoef daar niet per se voor buiten de provincie te kijken. Ik denk wel dat ik terugkom. Ik denk, dit is toch mijn thuis en hier heb ik familie, vrienden, maar ook dingen als bijvoorbeeld de voetbal, dingen die ik graag doe. Dus dat ga ik dan wel heel erg missen natuurlijk als ik weg zou gaan. Als je klaar bent op school, waar ga je dan naartoe? Dan ga ik waarschijnlijk naar Amsterdam, omdat ik een specifieke opleiding wil gaan doen. Forensisch onderzoek, maar ik denk toch dat ik, naarmate ik daar werk in heb gevonden, heel graag terug wil naar Zeeland. Want ik denk dat daar in dat opzicht best wel veel te beleven is dan. I would like to see Vlissingen in a more international light. I would like to have more diverse experiences for also entertainment, but work as well. And be able to get a job without having to know Dutch perfectly for a simple job experience. Ja, politiek verslaggever Heiko Strietman. Nou ja, een aantal jongeren wil toch wel terug naar Zeeland. Hè? Dat is toch een geruststelling. Maar dit onderzoek is heel belangrijk, hè, voor de provincie Zeeland. Ja, er is al jaren sprake van een zogeheten brain drain. Hoger opgeleiden verlaten de provincie om verder te gaan studeren of te gaan werken. Daardoor vergrijst Zeeland, zou je kunnen zeggen. En bedrijven merken dat ze daardoor nog meer moeite hebben om gekwalificeerde mensen te vinden die ze zo hard nodig hebben. Hoe ziet dat onderzoek eruit? Nou, eigenlijk vrij eenvoudig. In groepjes praten bijna afgestudeerde studenten over hun keuzes voor de toekomst. En er worden ook vragenlijsten verspreid. We stellen wat vragen over de sociale woonomgeving, fysieke woonomgeving, maar ook economisch. En dan komen deze zaken naar voren. Infrastructuur wordt dan genoemd, maar ook natuur bijvoorbeeld. Veiligheid, betaalbare huizen. Maar als zij nou dingen willen die er nu niet zijn, hoe is dat dan te realiseren? Hoe kun je ze dan toch hier houden? Ja, dat wordt inderdaad een interessant vraagstuk. Dat is niet iets waar dit onderzoek antwoord op gaat geven. Maar wat we wel natuurlijk samen met de provincie Zeeland en andere betrokkenen gewoon moeten bekijken hoe we daarin iets kunnen betekenen. Nee, maar goed, er zijn heel veel zaken die wel geregeld kunnen worden. En laten we vooropstellen, dat is ook zojuist even bevestigd. Zeeland is een geweldig mooi gebied waar het goed voor toeven is om te wonen, maar ook met volop kansen om te werken. Dus er zijn genoeg mogelijkheden om naast de dingen die wellicht lastig te realiseren, maar daar tegenover staan vele andere mooie dingen. Ja, dat onderzoek van HZ en Scalda is dus gestart nu. Wanneer weten we meer? Het onderzoek loopt tot april volgend jaar. We weten overigens dat dit een speerpunt is van de provincie. Hoe houden we jongeren hier en hoe krijgen we afgestudeerden elders weer terug? Veel jongeren gaan weg gelijk al naar de middelbare school, hè? Klopt. En die willen ze dan graag weer terug hebben. En het loopt dus tot ongeveer het voorjaar. En tussentijds gaan ze in ieder geval de resultaten delen met de provincie. Heiko Strietman, dankjewel. De GGD Zeeland is begonnen met het zetten van boosterprikken. En dat gebeurt in de Zeelandhallen in Goes. Er wordt alles op alles gezet om de komende tijd iedereen die dat wil te voorzien van zo'n derde vaccinatie tegen het coronavirus. Op dit moment prikken we nog in de huidige locaties. Maar vanaf volgende week dinsdag, 23 november, starten we ook op locaties door heel Zeeland. Voor die extra locaties kan de GGD nog wel wat extra mensen gebruiken. Vanaf januari gaan we starten met de 60 tot 79-jarigen, plus de instellingen en de niet-mobiele thuiswonenden. Dus ja, dan hebben we flink extra personeel nodig. Eerst zijn de 80-plussers aan de beurt. Zo kreeg hier de 88-jarige Janne Joosen vandaag de eerste boosterprik in de Zeelandhallen. Haar verhaal is te lezen op onze site.
Bij een ongeluk in de buurt van Heinkersand is een 20-jarige vrouw uit Nisse zwaar gewond geraakt. Ze belandde vanochtend na een inhaalmanoeuvre met haar auto op de kop in de sloot, waarbij de vrouw onder water terecht kwam. Ze is met spoed naar het ziekenhuis in Rotterdam gebracht. De 2 vestigingen van het Reinaert College in Hulst komen in 1 gebouw. Het VMBO-onderwijs zit nu nog aan de Gildestraat, maar verhuist naar de Zoutenstraat, waar HAVO en VWO al zitten. Het gebouw wordt zo aangepast dat alle onderwijsniveaus er terecht kunnen. Reden voor de samenvoeging is het dalende leerlingenaantal. Veere is de meest toiletvriendelijke gemeente van Zeeland, terwijl Rijmerswaal dat het minst is. Onderzoekers van de Maag-Lever- en Darmstichting hebben gekeken naar de toegankelijkheid van de toiletten en hoeveel er zijn. Maar hoe is het nou eigenlijk gesteld met de hygiëne van deze toiletten? Op hier vandaag deze Wereldtoiletdag. En wat de bevindingen zijn van onze verslaggever, die verschillende toiletten vandaag aan een keuring heeft onderworpen, ook dat is terug te vinden op onze site. Nog een jaar zonder Sint-intocht, dat was geen optie voor Capelle. Er komt een aangepaste en kortere optocht vanaf het station. Vanuit hier is het een kort ontvangst en dan gaan we in een grote optocht met z'n allen en met de muziek en met Sinterklaas gaan we naar het gemeentehuis. En daar is het een kort officieel ontvangst en daarna is het klaar. We proberen het wel een beetje dat de mensen verspreid, dat gaan we ook iedere keer aangeven. En ja, ik vind ook dat mensen dezelfde verantwoording kunnen dragen, want we weten allemaal waarover het om gaat natuurlijk. We gaan er gewoon een leuk feest van maken. Het badje, het dek op en neer. We zijn de mensen omheen en alweer. De intocht in Capelle is morgen om 11 uur. Op het Nederlands kampioenschap marathon verraste Floris Willeboortse met een 6e plek en een bijbehorende toptijd. De hardloper uit Middelburg liep in oktober pas zijn 2e serieuze marathon en heeft meer ambities op die afstand. Nou, of hem dat gaat lukken, dat moet de komende jaren blijken. De marathon is een beetje zoals het leven eigenlijk. Je hebt heel veel tegenslagen te verwerken. Het is een lange race, dus je krijgt heel veel mee. Het is gewoon een enorme uitdaging. En ook de aanloop ernaartoe. Het is een soort één moment suprême waar het op moet gebeuren. In Amsterdam viel alles goed voor Willeboortse. Hij liep de marathon in 2 uur 20 minuten en 47 seconden. En daarmee zette hij de 5e snelste Zeeuwse tijd ooit neer. Tuurlijk kijk je na de race eventjes in de ranglijst en dan zie je dat je op 7 seconden van Sletterer zit. Ja, dat is wel kicken. En dan denk je ook wel van, het is pas mijn 2e serieuze marathon. En dan denk je wel van, nou, ik moet nog wel een stapje kunnen zetten. En aan die ambitie wil de 30-jarige Willeboortse de komende jaren werken. Hij doet dat in combinatie met de 5 en 10 kilometer op de baan. Want dat zal hem helpen in het behalen van zijn marathondoel. Als ik nog een stapje zou kunnen zetten, dan zou ik zeggen sub 2:20. En ja, realistisch gezien ergens tussen de 2:16 en de 2:19. Met die marathontijden kan Willeboortse aanhaken bij de Nederlandse subtop. Maar wil hij de top echt aanvallen, dan zal hij nog meer moeten trainen. En dat is niet realistisch. Ik vind het leuk om er deel van uit te maken. Ik weet wel, als de top 3... Ja, realistisch is dat niet. Dat is realistisch als je fulltime atleet bent. Ik werk gewoon echt veel ook daarnaast. Dus dat zal ook zo blijven. Wil je echt van die 2:16 een stap gaan maken naar de echte Nederlandse top, dus podiumkans. Ja, dat houdt een heel andere levensstijl en ook wel trainingsstijl in. De komende jaren zal Willeboortse zich vooral op de baanwedstrijden focussen. Maar met altijd in het achterhoofd die mythische marathon. Voor mij nu strategisch gezien is het gewoon investeren in mijn snelheid. En die snelheid straks meenemen naar de marathon. En je moet je voorstellen, in zo'n baanseizoen leg je ook veel tijd en energie. Waardoor je ook een bepaalde vermoeidheid hebt opgebouwd. En ik heb ook niet echt een periode genomen waar ik echt heb uitgerust. Ik ben eigenlijk meteen die marathontraining ingegaan. Dus ja, ik vraag me wel af als ik over 2 jaar wat serieuzer op die marathon ga zitten, wat er dan mogelijk is. Het was een zachte herfstdag in Zeeland met temperaturen zo rond de 12, 13 graden. En ook was het vandaag grotendeels droog. Morgen dan zien we de eerste regenspetters en zondag wordt echt regenachtig. Maar de start van de volgende week wordt dan wel weer zonnig, maar wel kouder. En straks dan krijgt u nog een uitgebreider weerbericht en dan ook terugkieken. En dan zien wij elkaar morgenavond weer terug bij Nieuwe Zeeland Nu met dan ook het weekoverzicht. Alvast een fijn weekend.